de banden tussen de landen in het Koninkrijk te versterken. En dat doen we onder andere door jaarlijks een bijeenkomst te organiseren. Vorig jaar hebben we dat in deze periode gedaan met als thema slavernijverleden. En dit jaar dachten we, nou, we hebben die periode hebben we gehad. En we gaan nu eens kijken naar hoe zit het nou eigenlijk met het proces van dekolonisatie, zou je kunnen zeggen. En dan meer specifiek, dit jaar is het jaar dat het 70 jaar geleden is dat het statuut voor het Koninkrijk is ondertekend in Amsterdam. En wij dachten, als we nou kijken naar die mijlpaal van 70 jaar, is het dan niet een goed moment om eens een balans op te maken met elkaar? Nou, we hebben een goed idee gevonden om daar een aantal perspectieven op los te laten. Zowel het perspectief van iemand die zich bezighoudt met bestuur. Dus de staatsraad voor Aruba, de heer Andy Lee, die zal een presentatie geven. Maar we kijken ook naar de kwestie taal, onderwijs. Wat natuurlijk ook, als je kijkt naar de huidige stand van zaken, ook een erfenis is van het verleden. En mevrouw Juana Kibbelaar, die zal daar een presentatie over geven. En ook in gesprek gaan met het publiek en met een interviewer, een van onze bestuursleden. En we geven ook ruim baan aan kunst. Dus er is een muzikus, Jeremy Garcia. We are the children. We are the ones who make the brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. Dus pianist, zanger. En misschien ook interessant om nog te vermelden is dat we nog een aanvulling hebben op ons programma, de Boy Écurie monoloog, die hier ook straks opgevoerd gaat worden. Dus al met al een programma dat zowel culturele als meer bestuurlijke elementen opvoert om eens te kijken naar hoe staan we er eigenlijk voor 70 jaar na de ondertekening van het statuut. Ja, het is denk ik een balans die ook weerspiegelt waar we als genootschap voor staan. We vinden het belangrijk om te kijken naar wat zijn nou eigenlijk de politieke dimensies van de banden in het Koninkrijk. Wat zijn de culturele dimensies? En ook dat wil je weerspiegelen in het programma. Ja, we hebben ongeveer 200 deelnemers, even zo off the top of my head. En dat is een hele mooie stabiele groep. Het is ook een trouwe groep. Die komen vaak naar de bijeenkomsten. En daarnaast zijn er ook andere belangstellenden die, weet je, zeker gezien de gasten die we hebben. Dat is Andy Lee. Paulette Smit is er vandaag. Het interessant vinden om ook hier naartoe te komen. Dus we zien uit naar hun komst. We gaan het zo zien, want mensen lopen nog binnen.